René, de laatste training van 2021, voelt dat toch nog een beetje speciaal? Ja, uiteindelijk is de eerste helft van het seizoen bijna over. En dan is het inderdaad de laatste training dit jaar. Ja, ook een beetje gezonde spanning aanwezig voor morgen, de laatste van dit kalenderjaar? Ja, tuurlijk. Het moet altijd een gezonde spanning zijn voor iedere wedstrijd. En we willen toch deze wedstrijd weer goed aangaan om een goed resultaat te halen. Ja, want zit er tot op zekere hoogte ook een heel klein beetje extra druk achter? Omdat je weet dat als je wint dat je twee plekken eventueel kan stijgen, maar ook nog wat kan zakken? Nou ja, de motivatie moet natuurlijk zijn dat je kunt stijgen en dat we daarin onszelf goede dienst willen bewijzen. Ja, jullie hebben de wedstrijd bij Fortuna geëvalueerd. Wat kwam daar al met al uit? Ja, uiteindelijk vind ik, als je de wedstrijd zo kort op elkaar hebt, moet je ook heel snel doorschakelen naar de volgende, wat eerst belangrijk is. Maar als je kijkt naar de wedstrijd zelf, dan hebben we natuurlijk ook de goals makkelijk tegengekregen. En hebben we genoeg kansen gehad om zelf vaker te scoren dan twee. En op het moment dat je dat nalaat, dan komt er niet het resultaat wat je wilt. Nee, ik heb even zo naar het trainingsveld gekeken en ook naar het afloop van de wedstrijd van Fortuna. Maar verdedigend wel wat kopzorgen, toch? In de zin van personeel. Ja, personele bezetting. Dat wordt wel een lichtelijke uitdaging, of? Ja, dat wordt zeker een uitdaging. Maar goed, uiteindelijk komt er alweer een oplossing voor. Ja, een oplossing, want sowieso geen Willem. Maar hoe staat het er met andere jongens voor? Bijvoorbeeld vandaag wel Mark op het trainingsveld, maar... Ja, nou ja, dat moeten we gaan bekijken. Of het verantwoord en verstandig is om mensen te laten spelen die een aantal wedstrijden niet beschikbaar zijn geweest. Dus dat moeten we afwachten. Ja, Django wel fit genoeg, of weet je nog niet? Nee, maar eigenlijk geldt dat voor hetzelfde. Ja, Heren zeker niet. Heren zeker niet, nee. Nee precies. Twente, een ploeg die best wel aan een soort van opmars bezig is. Gestegen naar de vierde positie. Wat kunnen we al met al van die ploeg verwachten, denk jij? Ja, een ploeg die laatste week inderdaad er goed in zit. Maar ook een spel speelt die denk ik dusdanig goed is. Qua compactheid, omschakelen. Dat ze daaruit gewoon goed gevaarlijk kunnen worden. Dus daar moeten we op bedacht zijn. Ja, wat hoop jij daar tegenover te zetten met jouw mannen? Nou, we willen natuurlijk de fase waar we in zitten willen we heel graag omdraaien. En dat vraagt veel energie. Dat vraagt veel bereidheid om vooral met elkaar en voor elkaar de laatste wedstrijd door vuur te gaan. Om te zorgen dat we die wedstrijd naar ons toe gaan trekken. En daarbinnen moeten we natuurlijk ook binnen onze principes die we tegen Twente nodig zijn goed spelen. Om uiteindelijk tot kansen te komen. En ook te voorkomen dat we die zo weinig mogelijk tegenkrijgen. Ja, als je die tweede helft bij Fortuna nou doortrekt naar Twente, dan kan het toch, zou je zeggen, niet anders zijn dan dat er een hele mooie wedstrijd uitrolt vanuit Utrecht perspectief? Eens, maar uiteindelijk gaat het erom dat we dat voor elkaar moeten krijgen tegen een Twente, wat natuurlijk een andere veldbezetting heeft dan Fortuna. En uiteindelijk gaat het erom dat we dat moeten volhouden. Nou, ik kreeg net van Jorrit een materiaalman de vraag of je de opstelling alvast aan hem door zou willen spelen, want dan kan hij alvast inpakken. Ja, dat vraagt hij elke week, maar stiekem maakt hij hem zelf.